En dat betekent een lange zit voor de leden van het stembureau. Hier in Heijenberg staan 460 potentiële stemmers op papier, maar al gauw wordt duidelijk dat die net komen. Frustrerend vindt de voorzitter van het stembureau. Als je een opkomstpercentage van 40%, dan kun je afrekenen van wij doen het voor. Want die andere 60% die nemen de moeite net om te stemmen. En dan krijg je wat een vreemde verhouding. Want hoe minder mensen er komen, dan zeg je van ja, is dat dan nog representatief? Blijkbaar al. De stembureauleden deed de tijd maar nog maar een extra controle van de administratie of een kwartratie. Want ik al is de belangstelling lieds en liek je de minuten soms uren. Uiteindelijk komen ze toch, hè, de stemmers. Goedemorgen. Hier is het, de voorzitter. Ja, ik vind dat je het zou net stemmen, dan mag ik net klagen. In andere landen gaan mensen de deur om het jocht om te stemmen. Dan vind ik, dan mag wij net zeggen van nou, het kan ons niks schelen.